Dan zien we weer, dames en heren, de Wuilers Podcast, editie nummer 2 alweer, maar wat geeft het niet. Maar dit keer, Willem, geen bekende gast. Nee. Wat saai. Nee, hartstikke saai. We weer heel saai. Maar, we hebben een onbekende bekende gast. Woehoe! Dames en heren, de podcast met onze nieuwe Prins. Dit is Gekke Mondag, jong, kijk en ga. Al 6, 4, 11 jaar, zien wie aan dik was laat. Goedemorgen, Willem. Goedemorgen. Ja, zeg dat wel. Hè? Ja, is het geen goeiemorgen of wel een goeiemorgen? Het is zeker geen goedemorgen. Wil ze er iets over kwijt aan de luisteraars? Nou, heb ze soms het gevoel dat ze in de chat zit. Ja. Dat ze in situaties heeft gewurmd. Was het goed niks. Ik voel me echt shit gewoon. Jazeker. Ja, dat had ik vandaag. Of ja, eigenlijk gisteravond tot vandaag. Maar figuurlijk. Letterlijk. Willem, Letterlijk bedoel ze. Ik had een rioolverstopping in mijn hoes. Oh, jeetje. Dus de ontstoppingsdins is ingevlogen. Die zijn ingevlogen, ja. En ja, dat heeft vanaf vannacht, gisteravond 11 uur tot vannacht 5 uur geduurd. En toen moest ik weer om 8:30 even dik zitten. Ja, inderdaad. Want, Meneer kent niet later vandaag. nee, want het is een bijzondere dag. Het is januari. Spannend. Spannende tijd. Leuke tijd. Het is eind januari. Eind januari. Beste wensen trouwens nog. Willem, hartstikke goede routes gehad. Ja, waanzinnig. Het Beter als meters. Ja. Ik zeg aan die kleine uisjes dat het een kort nachtje is geweest. Maar ik heb een verke dark night gehad. ja, goed. Oh, sorry. Gaan we door naar een ander onderwerp. Ja, sorry. Het is in ieder geval opgelost volgens mij. Het is gedeeltelijk opgelost, joh. Ja, Dus, ja. Er staat weer zuiver water in mijn kelder in plaats van... Ik denk dat de mensen genoeg weten. Sorry, dames en heren. Misschien leuk om te zeggen dat we natuurlijk januari is. We hebben nu een ik denk wat kortere podcast met onze nieuwe Prins. Ja. Dus dat is wel... ik ben er wel een beetje... Ja, we zien er een beetje zenuwachtig over. Omdat we bang zien dat Ja, precies. We gaan hem natuurlijk niet herkenbaar laten klinken. Nee. Maar we gaan hem wel echt interviewen. Dus is het echt... We proberen zijn stem wat te vervormen. Dus we hopen wel dat het... Ja, we moeten even kijken of het werkt. Ja, zeker. Wordt spannend. En de volgende podcast staat al gepland met Tim Stoter en Rick Verkoelen van de Herfsthanenband. Die hebben we geïnterviewd. Ook wel een tof interview geworden. Ja, zeker. Absoluut. Iets om naar uit te kijken. Maar goed, het is nu eind januari. Ja, alles dus er gaat een hoop gebeuren. Alles draait om ons Prinsenbal natuurlijk. Ja. Volgende week is het zoiets. We kennen denk ik een oor lullen over Prinsenbal. Maar laten we ons heel even beperken tot de nieuwigheden. Ja. Wat moeten de mensen echt in de oer knopen? Dames en heren, Wuilense en Wuilensinnen. De Prins van 2026 komt om 8:30 uit. 8:30. Dat is binnen in de zaal. Om 7:30 uit. We hebben om 7:30 de deuren op. We hebben een compleet team paraat staan. Bij de bonnenkassa's, bij de jassen, bij de entrees. Dat het allemaal vlot naar binnen kan komen. Dus dat ze niet lange rieën hebben. Dus ik roep op, kom alsjeblieft op tijd. Dat is voor ons ook fijn. Dan kunnen we beginnen om 8:30 nieuwe Prins. En dan hebben we de ganse avond een prachtige avond voor in het zicht. Ja. Dat is ook de insteek dat hij ieder uit kunt. Ja, dat we voor de Prins, dan moet je een langere avond hebben te beleven en gewoon met z'n allen een langere avond feest. En wat ik zo links en rechts al omheen hoor, hebben heel veel mensen al zin in. En dan is het toch zo dat gewoon vanaf 8:30, eigenlijk vanaf dat de deur open komt natuurlijk, maar is het gewoon een goed feest. En tof, benieuwd. Ja. En het programma, dat is al bekend, maar ik denk dat toch ook mensen wel flink nog vooruit kijken. Ja, zeker. We starten om 8:30 met het uitkomen van de Prins. Dan zal om 9 uur mensen kinderen starten met een set van een uur lang. Daarna hebben we heel even kort een half uur met Mike en Dylan, de inmiddels huis-DJ's van de Gekke Mondag. En daarna zullen de herfsthanen van 10:30 tot 12 en één stuk door 1,5 uur lang de show stellen. En Mike en Dylan zullen dan het feest weer af gaan sluiten met een mooie set. Dus ja, het zit bomvol, het is tof. Ja, zeker. En onze Job, Rens Jimmy, die treden even goed ook af. Ja.
Ja. Dus dat werd voor ons allemaal spannend dit jaar. Het gaat voor het eerst sinds, weet ik hoe lang dit gebeurt, dat onze prins eigenlijk aftreedt. En dat de volgende 10 minuten later op de bühne staat. Ja. Het gaat operationeel, organisatorisch gaat het best wel even een klusje weer. Ja, maar daar zien we goed in. Willem. Daar zien we je absoluut goed in. Dus dat komt goed. Over Prinsenpool gesproken. Het is eind januari. Gisteren is ze online gekomen natuurlijk. De Prinsenpool? De Prinsenpool. Mag ik eindelijk hinschrijven? Ik mag ze hinschrijven wie ze wil. De mensen die ik denk over hens van mij. Ik vind mijn hens te makkelijk. Ja. Du wil echt dan een hint geven? Nee. Klopt. Zal ik een hint geven? Alsjeblieft. Mag ik alsjeblieft? Nee. Nee, tegen net zei. Nee. Nou goed, het is 10 ding. Dames en heren, hint nummer 1. In tegenstelling tot vorig jaar, is dit jaar wel op een van de 400 ingeleverde zittingskaartjes gerooien. Dus we hebben een bonnenwinnaar. Oké, nou dat is doorkennende mensen al met mij. Zeker. Ja. Moet ik tegen hint wel? Ja, die loten we erin. En ik net zei? Die knippen er goed. Maar de Prinsenbal... Ik vind het zo leuk dat ik zo zenuwachtig was van deze podcast opnemen. Dus ik denk de keer al volgens tegen de veel heb verrooien van het programma. Ja, volgens mij. Ja. En dan ben ze zenuwachtig dat ik... Ja. Want ik was ook wel de prins werd. Even voor de mensen. Ja, precies. Het is natuurlijk heel normaal dat je denkt dat Maarten de voorzitter Vos de wet door de prins werd. Maar Willem die wordt als ceremoniemeester zit er ook wat taken aan. Ja. Dus die wordt nooit kiezen van de prins. Werd hij op een gegeven moment ook meegenomen in het proces. En ook vooral om te zorgen dat Maarten niks vergeet. En zoals setters en zo met foto's maken, net zoals veel. Ja. En dat Maarten niet te veel rond vertelt, om het zo maar te zeggen. Of in een podcast en enscheid benoemen. Maar gelukkig kunnen we altijd nog knippen, dames en heren. In ieder geval de Prinsenpool kunnen de mensen invullen. Leuk. Op Facebook, Instagram. En ja, dan maken ze kans op 24 bonnen. Dus ik zou zeggen, als het nog niet has gedaan, doe het even. En kan makkelijk verdiend zijn. Ja, en even voor de mensen die net naar Velden wonen, dat kan natuurlijk. Hè. Ja. En Velden, jongens, de prins moet onder de 30 zien en hij mag niet samen wonen. Ja. Misschien moeten we dan een keer een podcast over doen, de geschiedenis van de Gekke Maandag, voor de insiders die dat echt willen Zeker, een beetje verdieping bieden. Ja. Maar hij en Jan Lucas. Ja, we gaan ons een keer vragen. Dat waren Prinsenbal. Hè? Ja. Dat is niet echt professioneel. Was ze kies me aan van, we hebben nog meer. Maar we hebben ook nog een Galenfestival, Willem. Fijn dat ze er wel eens agenda te komen. En dat is namelijk al hier bijna, is namelijk zondag al. En dan komen er weer, het is echt ongelooflijk, weer meer dan 50 dansen volgens mij. Het programma zit bom en bomvol. En voor de mensen die misschien er nooit zijn geweest, het is we hebben dat... dat is volgens mij de 12. Ja, de 14e editie. 14e editie is het ooit ontstaan. En eigenlijk met als doel om ons eigen meisjes een extra podium te geven. En volgens mij is het ontstaan doordat Oschade toen nog 10 keer naar zo'n soort gelijks is geweest. Maar dat ze zoiets hadden van, dat waren zo'n goede dansen, dat is echt ongelooflijk, bijna professioneel. Ja. Toen dachten we, waarom doen we niet iets voor een beetje het niveau alweer van de carnavalsverenigingen in de buurt. En dat werkt perfect, want we hebben gewoon vaste groepen. Maasbree, Hegelsom, Barlo, Welleloei, Lom is er weer bij. Strolen is er wel eens geweest. Jokes, Gades, Tegelen, Boerenrood. Ja. Maar ze hadden al gezegd. Ja, had ze al gezegd. In ieder geval, ze komen van heinde en verre. Ja. Ik heb dus jarenlang het Carnavalfestival gepresenteerd namens de Wuilers. Dus daardoor ken ik bijna elke carnavalsvereniging in de buurt uit de kop. Omdat ik, zien ze de hap op mijn spray. Expression Bol. Ik ken ze allemaal die namen echt uit de kop. Maar in ieder geval, dat is weer een prachtige dag, zondag. Ja. Het programma begint 9:30 en het gaat de ganse dag door. Ja, tot 4 voor mij. Ja. Dus best je geïnteresseerd, kom gewoon eens kijken. Het is hartstikke leuk. Ja, zeker. Tijdens het Galenfestival. Ja. Prinsenbal. Gewoon nog afscheid nemen van het trio. Ja. Wordt ook wel wat pijnlijk. Ja. Die 3 jongens. Zeker. Die 3 jongetjes. Ze
Waren ze trots op zichzelf dat ze met gewoon het vuurtraject konden opnemen, zeg maar. Gek maken. Die hebben dingen ook wel behoorlijk gek weten te maken, die jongens. Vonden ze leuk. Ja. Maar ze hebben er wel gestonden. Zeker, ze hebben er gestonden. Ze mogen overigens nog met Gouden Festival. Ja, en de receptie in Arsen, dus ze zien nog een ganse kloor. Dat is het leukste cadeautje wat we tegenwoordig gekregen hebben. Ja. We moeten tegenwoordig op vrijdagavond naar veel Prinsbal naar de receptie in Arsen. Dat is altijd de laatste activiteit van de Prins, dus dat krijg je nog even erbij. Ja, altijd een mooie afsluiter om het zo te zeggen. Precies, niks mis mij. Het is vandaag natuurlijk Nieuwsdag en 2 januari hebben ze het afscheidsfeest. Ja, morgenavond. Morgenavond. Ja. Guusje en Noah komen volgens mij zingen. Dus als ze eerst van, ik wil nog even flink gaas geven met die jongens. Wie is Guusje en Noah, Willem? Uit Venlo, 2 zangeressen, hè? Ja, wat meer informatie? Guusje en Noah, die zingen geen. Die zingen goed. Ook de band Chic, toch? Ja, uit de band Chic inderdaad. Ja, klopt. Hadden ze ook samen een keer een liedje gewonnen bij de Jokers. Ja, die zien. Maar goed, dat is best moeilijk, want zelfs tegen ze een keer een liedje gewonnen bij de Jokers. Dus ja. Leuk. Maar ja, de laatste week eigenlijk van ons trio. En dan stonden niet daar. Ja, zullen we een tip geven over de nieuwe Prins? Voor de mensen, je ziet ons niet, maar ik kijk heel bedenkelijk. Misschien wel nog even goed, voordat we nog niet het trio gaan. Ja. We hebben natuurlijk de webshop, hè. De prachtige nieuwe webshop. Schitterend. We zien een hoop nieuwe artikelen toegevoegd. We hebben nieuwe pinkers, onder andere. Prachtige bronzen pinkers tegenwoordig. Mensen, hè? Ja, zeker. Ze hebben er weer zat op veel. Mensen die mossen in de collectie hebben. Ja, die mossen op de jas. Wat ik zelf wel trots ben, zie dan zo'n rompeltjes. Ja, erg leuk. Of trots, dat vind ik gewoon heel erg leuk. Dat we ook toch iets naar doen. En wat ik er wel iets over verklappen willen. Zeker. Volgend jaar hebben we natuurlijk jubileumjaar. En dan komen ik heb er een damesartikel bij. Bij deze is dat dus aangekondigd en verklapt. Los van het damesartikel wat dus volgend jaar in het assortiment erbij komt. Voor de mensen die denken, ik heb nog een vlaag nu, ik was zo mooi pinken. Bestel op het want het is natuurlijk hoogseizoen. Dus als bezorgers die draaien overoren. Dus binder op die bij en bestel via dewuilens.nl. Maar en een vlaag uithangen heeft natuurlijk geen zin zonder die trio. Precies. En wanneer moet je de vlaag uithangen, Willem? Weet je dat ook? Ja, de dag van de Prinsenbal. Goed zo, Willem. En ik woon sinds kort op het Pastor Lensenstraat. Dat is niet waar. Niet sinds kort. Nou ja, sinds kort is het Dienhoes. Ja, precies. Maar dat is een plein waar onder andere Frank Gele en Sander van der Homberg ook wonen. We hebben elk jaar toch een soort competitie. Weer als eerste de vlaagboet hangt. Dus ik weet, op de dag van de Prinsenbal, 7 uur 's morgens, dan hangen heel de eerste wuilersvlaag. Bij Sander van der Homberg wint dat zeker. Die wint elk jaar eigenlijk. Frank en ik zijn elk jaar kansloos. Maar goed, in ieder geval, de competitie kunt er dus aan. En het Prinsenbal kunt eraan, niet het trio kunt eraan. Dus leuk. Zullen we ze erin vliegen? Dames en heren, moet je ook voorstellen aan Prins en zijn adjudanten en zien we dan? Ja. Spannend. Ja, op een zeer geheime locatie. We zitten op de meest geheime locatie van Nederland op dit moment. Ja. En neven mij zit de Noorgheid. Ze zitten er echt. Als er niet naar mij. Wie vult het? Vereerd. Kent ze maar aanraken. Zal ik hem aanraken? Ja. Hij vult goed. Ja. Wie gek dat ook klinkt, zeg maar. Ja. Het is een belangrijk moment stiekem in de veertraject. We zitten in een veertraject. Nemersmeugels eigenlijk weten nou dat we heen zien. En we zeggen ook niet wanneer het is. Dat zeggen we niet. Nee. Ik bedoel, de kerstman nog beginnen, maar dat verder ook niet. Dus dat kan het ook even goed in oktober zien. Dat kan ook. Toch? September misschien al. Maar leuk liedjesmatinee, toch? Ja. Goeie winnaar. Ja. Mooi, een beetje spelen met precies. Spanning hing in de lucht, maar ik denk dat we een hoerigheid misschien wel... Zullen we wat vragen gaan stellen? Ja, zullen we dat maar doen? Misschien goed. De stem is hartstikke vervolgend.
Ja, precies. Dames en heren, als je denkt, wat klinkt gek. Ja, je moet natuurlijk niet herkenbaar zien. Nee. Dus het was een spannend moment voor ons ook. Ja. We gewoon veel het uitkomen de prins openbaar gooien. Spannend. Ik weet wel een vraagje. Stel, zeg maar eens. Ja. De muts dit jaar bedragen. Weer wordt onze nieuwe prins. We kunnen erop weer wagen. Vraag 1, nieuwe prins. De belangrijkste vraag. Heb je er zin in? Ja, zeker ontzettend veel zin in. We kijken naar uit en ik denk dat we met z'n drieën een topjaar van gaan maken. Ja, en dan de tweede vraag. Waar kijkt ze het meest naar uit? Goeie vraag. Maar ik denk het Gekkemondersweekend. De vierde is al kei lang en dan een keer van de andere kant als prins in de meid te mogen maken is denk ik onvergetelijk. Best zenuwachtig. Ja, en een beetje. Nou reden nog, maar ik denk dat in de loop van de aankomende weken het wel goed zenuwachtig ging alweer. En is de voorpret net zo leuk, denk je, als straks het ganse avontuur? Ik denk dat de voorpret heel leuk is. Ik denk alleen niet dat het kunt tip aan het echte werk. Ik denk dat het echte werk onvergetelijk duurt. En de voorpret is er een bepaald onderdeel van. Wie groeit is de last die van de schouder afvalt als ze straks oe bent? Last wil ik in de nemen. Ik denk dat het gewoon een bepaalde spanning is die er afvalt. En een revolver te gewoon met z'n drieën. Kan ze nog één keer tegen de mensen zeggen, wie laat komt zich dit jaar uit? 8:30. Dus iedereen moet er zin in. Aanhoor. Heel groot prins. De dilemma's van Willem. Meegenomen uit podcast nummer 1. Alleen, dames en heren, we moeten even eerlijk zien. We doen het nou samen, want ik heb de dilemma's net even opgeschreven. En, Ja, de Susu hoezarts kunnen zien. Ja. Die handschriften zien ook nooit. Maar de eerste 2 kan zich zeker lezen. Ja, Ze zien we dit. zeker. Nummer 1. Gekke Maandag of Brokke Dinsdag. Rokkenende. Big Benny of Frans Pollux. Big Benny. Meedoen met de optocht of kijken naar de optocht. Meedoen met de optocht. Dat is een hint. Ja. Ik weet niet of we dat wel in kunnen laten. Nee, dat dan. weet ik ook niet. Moet even een kijken. Oké, komt ie. 1 week lang dezelfde onderbox aan of 4 weken lang dezelfde natenzak. 4 weken lang dezelfde natenzak. Het is wel een schoene prins. Hè. Dit moest ook wel kunnen lezen. Dan Joekes of Wuilens. Luiders. Familie van tevoren inlichten of het geheim houden. Het geheim houden. Dat is de familieband. Ja. Dat kunnen we weer bellen. Tot slot, Maarten. Laatste dilemma. Prins, hersenlever, blauwe mantels, zwarte mantels of rode mantels. Zwarte. We hebben een prins. Dit is kiest. Er zit vol verrassingen. Ja, zeker. Geweldig, geweldig. En dames en heren, willen we weten wie dit is? Kom zaterdag 10 januari naar de Prinsbal. En nogmaals, ik heb echt om 8:30 uit. Zorg dat je binnen ziet. We hebben ervoor gezorgd dat er genoeg entries zien, genoeg bonnenkassas, noem maar allemaal op. Dus daar staat iedereen in klover. Hebben we nog één belangrijk ding. Wat hebben we zondag nog willen? Gardenfestival, ook in de BMW. Mocht je denken, goh, ik verwel me eventjes lopen even binnen. Kijk, geweldig om te zien. En, Superleuk gedaan. Ja. En zo eerlijk wordt ook gezien. We hopen natuurlijk dat onze eigen dames toch weer met de prijzen van de Uiteraard. Maar in ieder geval, het is januari. En dan wensen we nog natuurlijk de allerbeste wensen aan de mensen. Oh ja, verrekt. Ook namens onze nieuwe prins. Ja. En dan hopen we ook eigenlijk weer prinsbal te zijn. En de week erna hebben we receptie. En gekke mondig in de tent. En dan zeggen we, gekke mondags hebben!